maken. Voor een nog groter publiek. We hebben nog geen feedback gedaan. Oh trouwens. Ja, inderdaad. Ja. We zitten natuurlijk ook niet in de wasstraat. Nee. Jongens, feedback. Dat is ook alweer lang geleden. Ja, het was de 23. Even kijken, dat was vastruimte. Veel feedback gekregen. Oh ja, want vooral, jij had enorm het Rijksmuseum lopen pluggen. Ik had het Rijksmuseum geplugd. En Q42. En daar heb ik gemengde feedback op gekregen. Oh. Nee, wel positief. Heel veel positief natuurlijk vanuit het Rijksmuseum en zo. We hebben ook die week meeste bezoekers ooit gehad natuurlijk. Ja, dat geloof omdat, ik ook. Ja. Echt honderden views hebben we gehad. Ja. Weird. Het Rijksmuseum had het had gelinkt vanaf een Twitter-account. Oh, oké. Okay. Ja, dus die had ons getweet. Ja, Fabriek geloof ik ook. Fabriek dat is ook. Het designbureau wat er ja, aan Q42 heeft het zelfs op hun blog gezet. Oh, nice. Gelinkt. Ja. Ja. Nee, hele positieve feedback op dat kleine stukje. Ja. En het, ik vond het wel tof, want het werd ook, ze voegden ook content toe. Het was niet zo van, wel dat wij een tweet hadden gemaakt en dat zij het gewoon retweeten, et cetera. Nee, er waren mensen die oprecht enthousiast waren over hetgeen wat je zei. Ja. En ze van, oh oké, okay, ja wauw, dit is inderdaad, dit is geen kunst op zich, maar het is, wordt het echt gewoon een waanzinnig nuttige website, die ook nog eens mooi is. Ja, nou dus, en ik had ook wel discussies binnen Mirabeau, van moet je wel een concurrent gaan lopen pluggen. Hè? En ik dacht, ja, wat bedoel je? Ik zeg niet een concurrent pluggen. Ik zeg gewoon dat ik Q42 een heel erg tof bureau vind die hele toffe dingen doen. En dat is, daar kan je mee doen wat je wil. Ja. Ik zeg niet dat, dat ons bureau slecht is. Nee, ik zeg gewoon, dat is een fantastisch bureau. Ja, die hebben echt toffe dingen gemaakt. Ja. En blijkbaar, daar is dan ruimte voor. En dat zeg ik ook bijvoorbeeld. Is ook bij ons. Ja, maar er zijn meerdere bureaus die heel goed zijn. Maar dat, ik zal het maar over ophouden. Oké, er komt nu de lijst. Nee, ja, maar dat was inderdaad het hoogtepunt. Ja. De mansions over het Rijksmuseum, dat was heel erg relaxed. Ja. Dus ik stel voor dat we elke keer eventjes een website ja, ik heb enorm in het zonnetje zitten, want het lijkt te helpen. maar voor de rest, weet je, ik wil misschien ook wel pleiten voor, want dit, ik vraag me nog steeds af en toe af van voor, ja goed, wie het kijkt, dat interesseert me eigenlijk niet zo heel erg. Maar wel hoe we bijvoorbeeld eigenlijk het doel wat Fronteers nu voor zich heeft gezet, zo van dat meer disciplines, meer samenwerken en dat soort dingen, dat vind ik wel belangrijke onderwerpen. En de onderwerpen die ook juist heel erg geïntegreerd zijn met zo'n beetje alles waar we het over hebben. Over responsive, over de fonds, maar ook over hoe je geld verdient. Ja. En zo. Dat is zo multidisciplinair. Dat lijkt ook bij het Content Café en bij Fronteers dus al veel eerder echt een belangrijk ding te zijn. Daar zag ik bij Content Café zag ik ook designers en daar liepen ook Fronteers rond en interaction designers. Ja. Want die vinden dat belangrijk. Is het ook. En dat dit onderlinge, die onderlinge interesse, dat moet gekoesterd worden. Dat moet uitgebreid worden. Absoluut. Dus ja, daar wil ik het zeker nog eens een keer. Ja, misschien moeten we daar nog een onderwerpje voor vinden of zo. Ja. Misschien kunnen we nu direct nog een aflevering op gaan nemen. Ja, hierna inderdaad. Gelijk, Wasstraat 25. Dan zetten we hem alvast op de plank. Ja. Dan trekken we een ander t-shirt aan. Voor de vorm. Ja. Maar is mij wat zijn we nu wel ongeveer aan de tijd, of niet? Ik weet het niet. Het is nu 12:08. Dus dan zijn we 3 kwartier bezig of zo. Misschien nog wel langer. Ja. Ja. Laten we in elk geval een pauze doen. Ja, precies. Ja. Oké, okay, hey, straks. Doei. Doei.